Dag 2, Vegas. Het wordt een spannende dag, want we gaan vandaag naar Death Valley. Dat is zo'n 2 tot 2,5 uur rijden, max. Het spannende aan Death Valley is dat je niet onvoorbereid heen kan gaan. Maar je weet hoe ik ben. Ik weet in ieder geval dat je genoeg water mee moet hebben. En een spare accu voor de GPS-systeem. En die heb ik. En nou ja, goed, ik heb niet echt survival kleding. Dit is wat ik aan heb voor vandaag. Maar voor de rest, ja, nee, niet echt iets heel speciaals. En we hebben ook geen speciale auto, dus dat wordt ook nog wat. Goedemorgen, man. Hi. Derde dag alweer, hè? Mm-hmm. Maar we zijn weer aan het ontbijten. Hoe heet ons hotel ook weer? Hotel Super 8 Hotel. Oh, ja. Maar dit keer in Las Vegas. Super 8 Hotel is iets wat ik echt aanraad. Het is goede service, goede kamers waar je in ieder geval goed kan verblijven. Inclusief ontbijt, dat voor een zachte prijs van ongeveer zo gemiddeld, 70 euro zo ongeveer. 70 euro. They got sun chips, sun! We dachten, we gaan even lunch halen. En dan moeten we even terug naar Vegas, omdat deze dinges zijn laptoptas vergeten is in Vegas. Dus we gaan zo meteen even een paar kilometer terugrijden. Maar het is wel belangrijk dat al die informatie dat staat in de laptop en we hebben alle papieren daar gelaten. Dus dat is echt heel nodig dat we even snel terug moeten gaan, want die moet mee. Maar eerst even lunchen, man. De lunch is goed. Is goede poep. Dit is echt lekker shit, joh. Ja, curry fried rice. De sleutels. Ik denk dat ik hem even uitzet dan. Het is helemaal verlaten hier al. Ik kom wat langs hier hoor. Weet je het gevoel van oude western movies, dat mensen zeg maar verlaten steden komen bezoeken enzovoorts. Dit is precies hetzelfde gevoel. Want we gaan heel even verder. Als je bijvoorbeeld dit soort dingen ziet. Je gaat langs een alley. Je kijkt hier al. Er is helemaal niks. Dit is adembenemend mooi. Het is echt. Ik kan me ook niet voorstellen hoe het is om hier te wonen. Vraag is, ik ga niet hier wonen hoor. Nee, ik ook niet, echt niet. Mensen die hier wonen, die zien het over het hoofd hoe mooi dit kan zijn. Mooie gebouwen en mooie steden, dat is allemaal vanzelfsprekend. En dit soort dingen kom je nooit meer tegen. En juist andersom vind ik dat juist veel mooier, dat het gewoon lekker rustig is. En ja, dit is toch gewoon te gaaf. Ja, er rijden nu over mensen. Dit is spitsuur voor Death Valley. Nou, we zijn vlakbij de afslag die wij moeten nemen. Ze hebben hier ook bijvoorbeeld een fireworks plek waar je vuurwerk mee kan afsteken. Maar ze hebben ook een plek waar ze aliens kunnen vinden. Dus dit is echt het platteland, jongens. Hier proef je dus echt gewoon ja, de sfeer en de cultuur, hoe het echt eraan toe gaat. Moet je daarnaast kijken. Nou, het draait goed, zaken lopen goed. Ik moest heel even stoppen, want we gingen langs een weg en we zagen een paar oude militaire wapens van Amerika. En ze zien er heel erg legit oud uit. We zijn een paar honderd meter terug gegaan om te kijken hoe alles precies in elkaar zit. Maar dit is echt awesome. White Sands. Die alien invasie wij zijn de enige Asian in deze hele woestijn. Maakt dat ons dan aliens of niet? Hey Kill. Voor jou een souvenirtje meegenomen, is low budget. Dus hierbij heb ik een souvenirtje voor je. Helemaal uit Death Valley, hè? Oké. Schijnbaar moet ik oppassen voor die bosjes. Ik moet er niet tegenaan gaan lopen of erop gaan lopen. Want er kunnen wilde dieren onderschuilen. Het valt eigenlijk allemaal best wel mee met de temperatuur.
Want het schijnt zo te zijn dat dit zeg maar het koude seizoen is van Death Valley. Dus warmer dan 26 graden wordt het niet. Waar wij dus te maken hebben, zijn dit soort wegen. Hairpins noemen we dat. We zijn aangekomen op weg terug naar Las Vegas. Het was dus een alien plaats waar wij besloten omheen te gaan. En dit is dus de plek. Zoals je achter mij kunt zien, heb je allemaal tekeningen en beelden van aliens. Ook tekeningen van vrouwen, maar dat is een bordeel. Dit is mijn eerste chili corn dog. En het ziet er heel vettig uit. Ik moet zeggen dat de aardappelschijfjes in Amerika, maar dan in ronde vorm, best wel lekker zijn. Jongens, terug in Vegas. Als je in Vegas bent, dan moet je er natuurlijk de wereldberoemde Welcome to Vegas sign te zien. En dat is het. Welcome to the fabulous Las Vegas, Nevada. Een gozer, man. Hier is een bed. En dan ligt hij gewoon daar te chillen op de grond. Yep. Even niet doen, gast. Oh mijn god. Okay. We zijn even gestopt bij een of andere dorp voordat we naar Hoeverduin gingen. Het heet Boulder City. Het is een stad dat best wel vredig uitziet, vind ik. Het is een heel mooie, rustige stad. En ik vind het een beetje rooskleurig uitzien. Het is wel zo rustgevend. Dit is de brug. Op het uitzicht naar de Hoover Dam toe. Maar het uitzicht is zoals ik al meerdere keren in de vlog heb gezegd, dat het adembenemend is. Maar de Hoover Dam, dat is een energiebron van Las Vegas. Alleen met elektriciteit van de zon, of de energie van de zon, was het niet genoeg om zeg maar energie op te kunnen kweken voor heel Las Vegas. Dus daarom hebben ze dit zeg maar gebouwd en dit is de grote energiebron van Vegas. En ook als deze dam zeg maar er niet was, dan zou een groot deel van Vegas onder water staan. Yo, en we zijn weer in de strip van Las Vegas. Eén ding is zeker is dat ik Vegas wel ga missen. Maar we hebben nog een aankomende 10 dagen dat wij in Los Angeles gaan verblijven. En wie weet blijven we niet alleen in Los Angeles. Misschien komen we nog wat anders tegen. Denken van, daar gaan we heen. Yo, we zijn nu binnen Planet Hollywood. En zoals jullie, ik weet niet of jullie dat op de camera zien. Maar ik heb geluk gehad. Die meiden zagen er leuk uit. Ik dacht, ja weet je wat, fuck it. Ik ben in Vegas baby. Dus hier is de foto. Kaylee, ik hou van je schatje. We zijn dus binnen de Caesars Palace. Dit is ziek. We zijn dus binnen in Caesars Palace. En jongens, dit is echt iets wat op mijn bucketlist stond. Het is gewoon wat op mijn bucketlist stond. Is dat ik gewoon binnen zou lopen in een casino. En dat je gewoon hier komt te ontspannen als je bijvoorbeeld niet hier verblijft. Geen geld hebt. Dat je dit gewoon doet. We zijn allebei erg productief bezig, zoals jullie kunnen zien. Ik ga deze vlog nu editen. Abonneer als je nog niet geabonneerd hebt en geef dit filmpje een duimpje omhoog voor meer reisfilmpjes. En ik zie jullie over 2 dagen. Tjolos!